Voor de mensen die voor het eerst meekijken, nou, u weet inmiddels wie ik ben, Ken Bezuijen. Ik geloof dat het zelfs 2011 was dat ik voor het eerst in Meppel de Obade gezongen heb op het Kerkplein. Met natuurlijk de fantastische bazuin die mij daarin begeleidde. Met al die mensen samen opgetreden hebben. Nu zitten we aan huis gekluisterd, helaas. Ik verblijf in Londen. Ik studeer hier aan de universiteit, aan King's College. En vandaag beginnen de lessen. Dus ik had eigenlijk helemaal niet naar Meppel toe kunnen komen om voor u te zingen dit jaar. Wat mij natuurlijk ontzettend speet. En daarom dacht ik, weet je wat? Nou ja, we zijn toch aan huis gekluisterd. We organiseren de Obade online. Waarom niet? U heeft allemaal Facebook, u heeft allemaal ingecheckt. We zitten ongeveer op 150 mensen nu. Ik vind het geweldig. We beginnen sinds 2013 de Obade met Oranje Boven. André van Duin die heeft destijds een nieuwe tekst gemaakt. Omdat Leven de Koningin uit de tijd raakte. Koning Willem-Alexander kwam op de troon. En Leven de Koningin en Maxima. Of Leven de Koning en Maxima is de tekst geworden. En elk jaar heb ik daarna een nieuwe tekst geschreven. En ook dit jaar weer twee coupletten. Ter gelegenheid van Obade 2020. Deze eerste uitvoering. Ik heb hier voor mij de computer staan. Ik moet de muziek elke keer aanzetten. Dus het zal een beetje gerommel worden. Maar daarna loopt de muziek eigenlijk wel goed door met de rest van de liedjes. U heeft het programma kunnen zien. We hebben een aardig aantal liedjes op het programma staan en nog een toegift. En daarna mag u uw dag voortzetten. Goed. Oranje Boven begint natuurlijk eventjes als opwarmetje met het refrein Oranje Boven. 1, 2, 1, 2, 3. Oranje Boven, Oranje Boven. Leven de koning en Maxima. Oranje boven, oranje boven. Leven de koning en Maxima. Het Meppeler publiek weet toch niet wat ze overkomt. We zijn aan huis gekluisterd en geen mens die de stad indromt. Tot op de dag van heden was de Obade in de kerk. Of op het kerkplein, enfin, dat lijkt me nu heel sterk. Het spijt mij dat ik u nu digitaal bezingen moet. Ik had u liever in ons Meppel met een glimlachje begroet. Ik zeg hola dieé en iedereen zit mee. Oranje boven, oranje boven. Leven de koning en Maxima. Oranje boven, leven de koning en Maxima. Het is toch wel een koningsdag die u niet vergeten zult. Een feest in quarantaine vraagt toch veel van ons geduld. Geen lekkere oranjekoek met vrienden op terras. Helaas geen mayonaisevlekken op uw mooie das. En schenk nou maar oranje bitter tegen het verdriet. Ik zet zo de frituur aan voor een lekkere portie friet. Dan thuis maar aan de rol, waar blijft die oliebol? Boven, oranje boven, leven de koning en Maxima. Oranje boven, leven de koning en Maxima. Oranje boven, oranje boven. Leven de koning en Maxima. Oranje boven, leven de koning, leven de koning, leven de koning en Maxima. Nou, kijk aan. We zijn goed van start gegaan, dames en heren. De stemming zit erin. U ziet, ik verblijf hier in een klein kamertje. Ik zit nu. U krijgt een speciaal inkijkje vanuit de slaapkamer in Londen. Ik heb het voor de gelegenheid natuurlijk even versierd. Deze vlag heel vriendelijk gekregen van burgemeester Korteland. Dus het Meppelsteentje zit er helemaal aan. Het land van Maas en Waal, Boudewijn de Groot, al sinds jaar en dag op het programma van de Obade. Daar gaan we. Om
onder de groene hemel, in de blauwe zon, speelt het blikken harmonieorkest in een grote regenton. En daar trekt over de heuvels en door het grote bos, de lange stoet de bergen in van het circus Jeroen Bos. En we praten en we zingen en we lachen allemaal, want daar achter de hoge bergen ligt het land van Maas en Waal. Gearmd met een kater voorop, daarachter twee konijnen met een trechter op hun kop. En dan de grote snoes aan, die legt een glazen ei. Wanneer je het schudt, dan sneeuwt het op de Egmondse abdij. Ik reik een meisje mijn koperen hand, dan lopen er twee moren met de slepen in de hand. Dan blaast er de fanfare ter ere van de schaar, die trouwt met de vingerhoed, ze houden van elkaar. En onder de purperen hemel in de bruine zon speelt het blikken harmonieorkest in een grote regenton. Het daar trekt over de heuvels en door het grote bos, de lange stoet de bergen in van het circus Jeroen Bos. En we praten en we zingen en we lachen allemaal, want daar achter de hoge bergen ligt het land van Maas en Waal. We zijn aan de koning van Spanje ontsnapt, die had ons in zijn bed en de provisiekast betrapt. We staken alle kerken met brandewijn in brand. Het is koud vuur, dus het geeft niet en het komt niet in de krant. Het leed is geleden, de horizon schijnt, wanneer de doden dronken zijn en Pierlala verdwijnt. Dan steken we de loftrompet en ook de dikke draak. We eten 's avonds zandgebak op het feestje bij Klaas Vaak. En onder de gouden hemel in de zilveren zon speelt altijd het harmonieorkest in een grote regenton. Daar trekt over de heuvels en door het grote bos, de stoet voorgoed de bergen in van het circus Jeroen Bos. En we praten en we zingen en we lachen allemaal, want daar achter de hoge bergen ligt het land van Maas en Waal, van Maas en Waal, van Maas en Waal. Het land van Maas en Waal. Ik moet zeggen, ik zit hier nu al sinds nieuwjaarsdag, ben ik weer in Londen aangekomen. Ik mocht op nieuwjaarsdag nog optreden bij de nieuwjaarsreceptie van de gemeente in Ochterop. Ik ben nog nooit zo lang van huis geweest, maar ook al kan ik u nu niet zien, ik voel mij ontzettend met Meppel verbonden en dat doet mij ontzettend deugd. En daarom, dat kan natuurlijk niet ontbreken, het lied van de Meppeler Toeren. Gemaakt in 1932, dat is al een hele tijd geleden natuurlijk, 1932, Meppeler Toneelvereniging Tavenu, waar ik ook nog een aantal jaren onderdeel van uitgemaakt mocht hebben, tot aangenaam verpozen en nuttige uitspanning, heeft in 1932 een revue op de planken gebracht, getiteld Hier 1932. En Harm Plenter heeft de ode aan de Meppeler Toeren geschreven en die zingen we nu. Mijn heerlijke jeugd, ik speel
schoon, voerden in den vreemde steeds de boventoon. Hier vind ik de vrede die mijn hart bemint. Meppel dat met duizend banden mij nog bindt. De Meppeler toren, mijn trots en mijn vreugd. Hij geeft mij een beeld van mijn heerlijke jeugd. Ik speelde en stoeide zo blij aan zijn voet. O Meppeler toren, mijn groet, mijn groet. En Meppel maakt natuurlijk onderdeel uit van het prachtige Drenthe. En daarom mag het Drenthe-lied niet ontbreken. Heel veel mensen zeggen het is het volkslied van Drenthe. Helaas is het nooit als zodanig erkend. Dus een officieus volkslied. Het heeft ook verschillende titels. Mijn Drenthe, Drents volkslied. Op zijn Drents, Mien Drenthe. Ik heb hoe lief, Mien Eng Laantien. Het kan op allerlei verschillende manieren worden meegezongen. We doen de Nederlandse versie. En dan moet ik u wat vertellen. Normaal als we in de kerk staan of op het kerkplein staan, de bazuin die speelt het intro. Maar ik kan u vertellen, dat duurt 1 minuut 36. Nou, ik denk dat er niemand vrolijk van wordt om anderhalve minuut naar mij te kijken. Dus zet nog even een kop koffie, haal een tompoes, schenk die oranje bit er even in. Ik zet de muziek aan en ik doe ook even wat anders tussendoor. Mijn heerlijk landje, mijn enig Drenthe land. Ik min de eenvoud in uw schoonheid, ik heb u mijn hart verpand. Mijn taak vervuld ik blijde, waarheen ook plicht mij riep. Uw geest was die mij leidde. Daarom vergeet ik u niet. Ik hoor nog de lieve heldere klokjes bij zinkende avondzon. Als schaapjes keerden van de heide en moeder met ons zong. O, kom ik nog eens horen dat lied in het schemeruur. En vader schoon vertelsel bij het vrolijk knappend vuur. Zo, hartstikke mooi. Ik heb de boel weer schoon intussen en we hebben het Drentse volkslied gezongen.
Het gaat natuurlijk vandaag om de verjaardag van de koning. En ik heb op Facebook, op Instagram al prachtige foto's voorbij zien komen van mensen die toch het huis versierd hadden. Ook voor vandaag de obade. Ik heb mensen gezien die de computer op de televisie hadden aangesloten. En massaal in de tuin met het gezin aan het meezingen zijn. Dus prachtig om te zien, vind ik ontzettend leuk. Koning Willem-Alexander, zijn majesteit is vandaag 53 jaar geworden. Ik hoop dat hij kijkt. Die man heeft vast ook Facebook. Majesteit, van harte gefeliciteerd met uw verjaardag. Ik zet er even de feestmuts bij op. Want we gaan natuurlijk wel even zingen. Lang zal die leven. Ik heb nog een mooie button voor u. Die komt binnenkort uw kant op. Met het Meppeler publiek en de rest die allemaal kijkt. Lang zal hij leven. Lang zal hij leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hij leven hoog, hij leven hoog, hij leven hoog, hij leven hoog. Ja hoog, ja hoog, hij leven. Als de stemming er nou niet in zit, dan weet ik het ook niet meer. Dames en heren, voordat ik afscheid van u neem, wil ik u zeggen dat we in Meppel sinds kort een buitengewoon getalenteerde stadsdichter hebben, Justin Westra, die ons geregeld op zijn social media kanalen, Instagram en Facebook, van de prachtigste teksten voorziet, gedichten, poëzie en proza, alles komt voorbij. En na deze uitzending heeft hij op zijn kanalen Wes Leeft. Ik zal dat zo meteen ook op Facebook zetten, dan verwijs ik u daarna. Heeft hij ook nog iets voor u in petto om deze dag luister bij te zetten. Goed, zoals ik u vertelde, ik breng deze uitzending vanuit Londen. Zoals iedereen, wij zijn allemaal op een of andere manier getroffen door de huidige crisis. Mensen kunnen hun ouders niet bezoeken in verzorgingscentra. Mensen kunnen hun kinderen niet even vastpakken. Ik heb ook al 5 weken niemand meer gezien. Dat is eigenlijk niet hoe het hoort natuurlijk. Ik hoop van harte dat we binnenkort weer veilig met elkaar op de bank kunnen zitten. Gezellig elkaar een arm om de schouder kunnen slaan. Een lekkere bitterbal in het vet gooien met elkaar. Want dat maakt het allemaal een stuk gezelliger. Tot u zeg ik hartelijk bedankt. Ik heb nog een toegift voor u. Ik ben in Engeland, dus het is een Engels liedje wat u ongetwijfeld allemaal kent. Ik dank u voor uw aanwezigheid. Zet gerust wat foto's op Facebook in het evenement. Ik wil ontzettend graag zien hoe u deze uitzending beleefd heeft. En ik wens u een prachtige dag toe. Koningin Elisabeth heeft het ook gezegd in haar toespraak op de televisie. We will see our family again. We will see our friends again. We will meet again. Dank u wel. We'll meet again. Don't know where, don't know when. But I know we'll meet again some sunny day. Keep smiling through, just like you always do, till the blue skies drive those dark clouds far away. So will you please say hello to the folks that I know? Tell them I won't be long. They'll be happy to know that as you saw me go, I was singing this song. We'll meet again. Don't know where, don't know when. But I know we'll meet again some sunny day.